En ik vind het heel raar dat de overheid zich hier niet meer zorgen over maakt. En dat vind ik niet eerlijk. Het is een groot probleem geweest om een bedrijf te zoeken. En onze militairen beschermen die waarden overal in de wereld. En ik vind dat daar gewoon iets aan moet gebeuren. Het is stil. Maar voor jou maak ik kabaal. Want het is de hoogste tijd. Het is tijd voor ons om op te staan. Omdat iedereen de kans verdient om mee te doen. We zoeken verbinding. En we stoppen met ruzie maken. Het is tijd om mee te doen. En niet langer aan de zijlijn te staan. Wij hebben de toekomst. Maar krijgen we die ook? Want in het onderwijs steekt de nieuwe generatie zich diep in de schulden voor hun studie. En snakt het mbo naar voldoende stageplekken op weg naar die goede baan. Ik zie jou en ik strijd voor jouw eerlijke kans. Want jouw opleiding is geen markt, het is de basis voor de rest van je leven. Op de arbeidsmarkt zien we jongeren zonder vast werk, zonder baan. We zien mensen met een wankelend bestaan. Ik zie jou en ik ga strijden voor jouw stabiele toekomst en jouw vaste baan. Vrijheid is ons grootste goed, maar vrijheid is niet vanzelfsprekend. En de krijgsmacht, de militairen die voor onze vrijheid beschermen, zijn ook niet vanzelfsprekend. Als mens, als persoon, als militair weet ik hoe belangrijk dat is. Ik zie jou. Jij strijdt voor ons allemaal. En deze verkiezingen strijd ik voor jou. Dus stap niet opzij, maar stap met mij naar voren. En samen laten we onze stem horen. Want onze generatie kan het zich niet veroorloven deze verkiezingen over te slaan. Er staat te veel op het spel. Dus ga niet rellen op straat, maar ga rellen in het stemhokje. En zeg daar waar het op staat. Zet samen met mij de nieuwe generatie op de kaart. Ga stemmen. En geef mij jouw stem.